Dat hij niet met de verkeerde moet gaan lopen fucken. Maar natuurlijk neemt hij niet op. Zo'n helder stand net weer niet. Zegt hij later ook nog, ik heb je niet bedreigd. Nee. Bericht te hard. Bedreigd overkomen, hoor. Dat kan ook aan mij liggen. Ach ja. Kant, we hebben namelijk ook afgesproken dat als ik jou een ander ophaal, dat ik dan ook dat doe wanneer CN hier ook is. En die, dat gun ik haar niet. Nee, daarom. Want dan... Dan niks zal verbazen dat ze buiten je rug om nog wel eens ziet, hoor. En... Chital gaf mij toen groot gelijk, dus allemaal. En die houdt ook de boot af, dus... Als het goed is, niet. Als het goed is, dan moet zij... Chital moet daar... toestemming voor geven. Ja, ik heb tegen Stal gezegd, ik wil totaal niet dat Sandy nog contact met Sandy. Of ik wil niet dat Sandy nog contact met Sandy heeft. Dat wil ik niet. En wat ik altijd nog op zat hopen, ja, dat je zo'n GTA heist of opdracht met meer dan 4 personen kon doen, ja. Nou, ik zat er juist op de hoop dat er een keer een opdracht kwam die ik alleen kon doen. Ja. Niet vanwege jullie. Nee. Maar... om nou iedere avond 4 man voor elkaar te krijgen, lukt je haast niet. Nee. Dan zit er vaak toch weer in mijn voltjes tussen, nou ja. Ja. Ik snap wel wat je bedoelt, die andere haaiste moest je altijd allemaal maar, moest je altijd per 7-4 doen. En als je met z'n drieën was, kon je hem niet starten, want je moest het eigenlijk met de 4 doen. En allemaal, dat was ook wel vervelend inderdaad. Doen ze, hij is handig, best wel goed bedacht. Ja, dat klopt. Nee, dat klopt. Dat lukt ook. Met z'n tweeën. Ja, dat klopt. Nee, ik heb met z'n tweeën geraden in finale, hè? Dat doen ze daar juist. Ja. Ik had er mee ook. Met ook. Deel 1 of zo, of 2 werd 2. Mm-hmm. Ja, wat je ook een ander ding. Ik heb volgens mij met Katrinus heb ik deel 3 gedaan toen, de allerlaatste. En ik heb met jou deel 1 en ook de laatste volgens mij gedaan een keer. Het viel niet mee, maar die laatste was ook met het hacken van die computer. Dus om dat kutste gedeelte, om het z'n tweeën te doen. Ja, het is best wel te doen als je gewoon rustig aan doet. Ja. Maar het is op zich wel lastig natuurlijk, tweeën. Want normaal hack je dan alleen de computers en die andere drie die vallen de vijanden aan. En als je dan met z'n tweeën bent, dan hack één computer, maar dan moet die andere moet per se die computers dan over het algemeen dan computers op dat moment hacken. En ik verdedig de boel wel, alleen het is dan wel als je uppie bent om iedereen tegen te houden. Is het best lastig omdat ze van alle kanten komen, ja. Dus het was heel veel omzaken. Ook nu komt er een van rechts, ook nu komt er een van voren, nu komt er daarin weg. Als je maar een bepaald plekje had gevonden om te verdedigen, zomaar, dan ging het wel. Dan echt een bepaalde plek hebben, in een hoek gaan zitten. Dat ze niet van een andere kant konden aanvallen en dan kon je het nog wel aardig volhouden. En het kost je knijten zo kogels, maar goed. Dat is ook van alles, hè? Het zijn helikopters om je aanvallen, boten moet je aanvallen, trucks moet je aanvallen. Oké. Ja, dat is wel cool, dat is wel. En jammer is, het levert niks op tot nu toe. Oké. Ik zag wel alweer de hek staan. Helemaal weer op geldhek staan op YouTube. Ja, maar die doet niet meer. Nee. Want de eerste keer wordt je geld gepakt, bij de tweede keer wordt je account geblokkeerd. Ja, nou ik zat er nog over te twijfelen om het ritueel op te doen, maar dat ligt er maar net aan. Dan ga ik het wel met een of ander nieuw accountje even proberen. En dan als het dan lukt en niks misgaat, dan kan ik het nog met die GTA-account. Probleem is, je krijgt dan een ban op je IP-adres. Ja, oké, dat is minder leuk. Ja, in principe zou je ze kunnen aanklagen. In principe zou je
Ik zou dus alleen op GTA 5 een baan kunnen gooien en, niet, en de rest niet. Als jij een daarvan krijgt, kun je wel andere games spelen, toch? Ja, dat bedoel ik. In principe zou Rockstar zou alleen maar jouw GTA-account kunnen bannen op IP. Dus dat zou betekenen dat je geen enkele... Dat je dus met de GTA-account geen... dat je totaal met geen enkel account meer GTA kunt spelen. Maar andere spellen zou je moeten kunnen spelen. Ja. Kijk, en in jouw geval zou het kut zijn, want jij speelt veel GTA. En in mijn geval zal het iets minder kut zijn, omdat ik ook nog andere spellen daarnaast speel heel veel, dus... Hey, dit is echt mijn ding. Ja, daarom zeg je ook, daarom zou het voor jou wel heel kut zijn. En voor mij zou het iets minder, het zal ook kut zijn, maar iets minder dan bij jou. Ik speel ook nog heel veel Fortnite. Hey, what's up? Ik speel heel ik speel nog... I'll be keeping my eye on you. Hoor, niet goodbye. Meer, maar ik heb altijd nog wel veel Fortnite gespeeld dus allemaal. En speel ook nog wel veel WWE en zo. Ik ben wel blij dat ze deze straks met z'n allen moeten doen. Daar komen we dan vanzelf achter. De meisje nog een kopie. Ik heb nog 3,5 minuut voor 5 doelen. Oeh, dat is wel veel, ja. Of dat is wel veel doelen voor weinig... Terwijl je nog weinig minuten over hebt. Maar... Het is kut op dat dus ik moet 5 sterkte bij drank konden inderdaad hulp gaan lessen. Ja, pittig, hè? Ja, vooral die spullen in de kop. Ik heb de hele boom niet kop. Tip. Zoek bruggen en... zoek tunnels op. Ja. Nee, ik was nieuw bij dat gedoe dat je kan kiezen wie je wilt invoeren voor hacker en zo. Maar dan moet je ook dat apparatuur moet je ook verzamelen. De wapens en zo. Klopt. Ja, wapens heb ik wel eentje moeilijker gedaan. Eentje duurder. Maar dan kleef ik gewoon zo goedkoop mogelijk gedaan. Ja, nou ja. Ik moest voor de wapens dus naar Sports en Kuno. Hey, goeiedag. Daar loopt er eentje binnen hier. Oh, andere waarschijnlijk. Ja, mijn hele voorraad energy. Hij zet ze allemaal wanneer kun je weer gaan. Dat is goed. Ben je altijd verliefd tegen Amber? Ik ben altijd lief tegen Amber, hè Amber? Ja, daar geloof ik geen zak van. Hey, Petrinus, energy is slecht voor je, hè? Oh, fuck you, René. Fuck you. Weet je wat René zegt? Hey, Petrinus, energy is slecht voor je, hè? Ik heb wel gelijk. Zometeen. Ik heb wel gelijk. Kom maar. Als energy zo slecht voor je is, René, waarom zou jij er dan zoveel van? Nee, maar de is. Nee, maar Katrine weet wel wat ik bedoel. Nee, leg uit. Hij zei dat toen ook al. Hij zei dat toen ook vaak tegen mij. Oh, het is slecht voor jou en bla bla. Dus. Ja, pak ik hem met zijn eigen woorden weer. Ja, maar dat heet diëten. Ja, ja. Ik had het er voorop gedaan. Mm-hmm. Ik ben op dieet. En er ligt al een zakje snoep achter mij. Ik had niet opgerekend dat het jou weer langs kwam. En tegen mij zeggen we, oh, het is slecht, het is slecht. En ondertussen, zij ben een dieet bezig en heeft de zakken snoep achter zich liggen. Ja, heel verstandig. Ja? Weet niet. Oh. Maar het is wel grappig, Katrien, dat Sandy dan aanbiedt om je op te halen bij mij weg. Vind ik wel grappig, ja. Ah, ze doet het zo, hoor. Oh, dat zal best. Het zal mij in principe zou het mij ook niet schelen. Maar als ik, maar aangezien ik weet dat als jij in Amber hier een keer heen komen en ik dat graag wil doen wanneer Sandy erbij is, gun ik Sandy niet dat ze Sandy of die. Huh? 35 seconden voor de laatste. Ook al mag ze je wel ophalen en dan mag ze buiten bij de parkeerplaats blijven staan, dan hoeft ze geen stap verder te komen, niet dus. Je wilt echt duimen, René. Wil je even duimen? Duim. 16, duim, 17, 16, duim, 15, 14, duim, kom op. Duim. 12, 10. Duim. 9. Duim. Duim ondertussen. Ik heb hem. Ah,
Nou ja, ik kwam het niet door mijn duim, want ik duimde niet tussen. Ik zei wel duim, maar... 5 seconden op de klok. Oké. Okay. Wat raar, ik heb het 1 minuut voor 9 op de klok, Gebrunus. Nou, ik geel eventjes, ik zet even de microfoon uit hoor. Nou, doe maar weer dan. Hey, tot zo. We mogen niet horen wat spannende dingen je met Amber aan het doen bent. Nee, jullie mogen niet horen wat spannende dingen ik met Amber aan het doen ben, nee. Wat voor... Je wil gewoon dat Amber dat hoort dan, moet ik dat zeggen. Nee, dat horen ze niet. Ze heeft oortjes dicht. Ja, ja. Nee, ik spreek jullie zo. Ja, is goed. Joho. Je hebt ook dicht op je oortjes. Heeft het wel gehoord, hoor. Die autobioscoop is helemaal veranderd, er zijn geen auto's meer. Er staan nu een paar stomme cirkels op de grond. Ja. En nou ja, een soort podiums, heel dom. En over 2 dagen, dan is er iets lives. Dan komt daar iets lives tevoorschijn over Star Wars, het gebied wat groter. Ja, ja, ik moet me alleen nog vandaag even voor ammo kistjes en zo in Steam Stacks en zo, wat dan ook. En ik moest nog wat anders doen en zo, dan ook dat ik ook gehaald heb door van die ringen heen en zo, geloof ik. Oh, zwemmen toch? Of Nee, je moest skydiven door de door van die ringen heen en zo. Ja, voor mij heb ik die ook af, maar ik weet niet eens zeker of ik die wel afgedaan heb. Afgemaakt heb, maar voor een sneeuwpop en dan kun je in die sneeuwpop veranderen. Oh ja, die hebben ze al eerder gehad bij Fortnite. Nou, echt? En dan krijg je iets met een klein cadeautje. Als je daar dan iets doet, dan wordt die cadeau hartstikke groot. Oké. Okay. Nee, dat met die sneeuwpop, dat hebben ze al eerder gehad. Oh. Dat wapen hebben ze al eerder. Dan kon je inderdaad een sneeuwpop veranderen en dan kon je, dat is wel cool. En dan kun je dan heel stil en dan stil. En dan kun je iemand verrassen door in een sneeuwpop te veranderen. En als hij dan dichtbij je in de buurt loopt of je voorbij loopt, dan kun je hem in de rug aanvallen. Dat is wel handig, maar voor de rest. Ik moet hem naar de wc, ik ben er direct weer. Nee, ik ben er zo weer. Direct kan niet, want ik moet nog naar de wc toe, ja. Tot zo. I'll get there as soon as I can. I'm by my machine. We're having some problems with that functionality. Ja, Anton, je ziet het goed. Ik ben bij jouw huis. In jouw huis. Op je kaart. Vind je het leuk dat ik nu hier ben? Ik ook niet. MMI, we expect the Dag Anneke. Hoi mama. Weet je wel wie je aan het praten bent of niet? Oh. Wat zag ik laatst nou, Nico? Ray Pascal in een auto, kerel? Ja. Oh. Ik heb hier een auto gewoon mee naar huis. Hij heeft een montessori op. App-contact. Ja, vrijdag zijn we weer terug. Dat is gewoon.
Na het avondeten. Na het avondeten. Gewoon met je neus. You in place? Good. Okay, okay. Act natural and let them get out before you take it. You don't want them suspecting anything is up. Patience. Let them leave before you tear off in that thing. Nicely done. Bring it back to base. Ja, slaap lekker. Ja, René is ook, slaap lekker. Ja. Doei. Ah, ja. Meet me at Mirror Park. Dat is wel jammer. We hadden geen geld en zo. Nee. Nee, klopt. Ik dacht misschien omdat ik zo lang niet gespeeld dat ik er misschien wat bij kreeg of zo, maar dat was niet zo. Ja, ik had dat laatst wel. Kreeg ik 200.000-300.000 erbij of zo. Ja. Mist. Ja, of ik moet het toevallig niet. Ja, of ik moet het toevallig niet gezien hebben dat ik net naar de wc was. Dat ben ik flauw van. Ja. Ik word er ook al flauw van dat ik elke keer mijn kat weer terugkrijg via de buurman. Bij de boerderij, of wel? Nee, dat was bij de Heidien. Oh, Heidien. Is dat die kinderboerderij? Heidien. Nee, Heidien, dat is waar wij woonden, ja. Oh. Kom. Oh. En hoe heet dat? En Pomp, dat was zijn... What the fuck? Ja. Hey, Stefan, kijk eens. Ik heb deze auto's gejat als getaway en ze staan gewoon hier in mijn garage. Hè? Als je bij die Saskia of bij Linda. Nee. Oh, vanwege werk. Ik ben er gewoon weg gewoon. Vanmorgen moest ik mijn route doen. En daarna moest ik nog met de bus nog naar het APK-keuringstation om hem te laten herkeuren. Toen moest ik daarna terug weer naar de... Toen kon ik daarna in principe naar huis. Alleen dat was het al zo laat dat als ik naar huis zou gaan en zo... En ik moest om 12:30 terug zijn op de boerderij. Dan ging ik met Niek en een paar oudjes ging ik naar Erika toe. En dan waren ze... En bij de hooi met in Erika. Maar goed, ik moest bij Warstock kijken. Wat is er met Warstock dan? Is er wat ook wat vernieuwd dan? Nou, er zijn een paar nieuwe... Nou ja... Niet echt nieuw, oude dingen. Die kun je nu kopen. Kun je nooit kopen. Kijk maar. Of dingen kon je nooit kopen dan. Oh, let maar op. Die kon je wel kopen, zover ik weet. Die ook wel. Een brandweerauto niet. Ik kon een brandweerauto ook kopen, maar voor mij. Volgens mij niet. Dat doe ik niet zo. Nee, brandweerauto niet volgens mij, nee. Nee, wel die, hoe heet dat ding nou? Voor die doen geen ijs of zo. Oh, die, die gepanzerde auto of zo, doe je? Of, Ja, die met twee dingen. Met twee van die waterkanonnen. Oh, die ja, die MC4 of zo is dat. Of AC4 is het. Ja, dat ding. Veel veranderd bij hem. Ik weet niet of je een paar coole dingen kan doen met dat ding of zo. Ah, met die... Met die brandweerauto bedoel je zo of? Ja, weet je of ik kan aanpakken of zo, weet ik veel. Dat weet ik ook niet. Loose de kop, kan geen les te bellen. Nou ja, gelukkig heb ik story mode wel vaak genoeg gedaan dus. Night, oké, okay. Oh, clubhouses, nightclubs, arcades, daar moet je een hebben.
al. En waar... Dat is... En die moet je erbij hebben, hè? Een arcade moet je hebben. Ja, klopt. Hola. Waar is die, man? Nog 5 ton over of zo. Zo doe je. You're in. Easier than I thought. Nog, you're looking for should be close. It'll be a small device, like stored in a boring metal case. You know, dat, dat is ook het doel. Dus dan moet je in zo'n server farm alles hacken en zo. Oh, ja. Yeah. Nou, dan moet je nu in je eentje heen. Oké. Suppressor, ja. It's dead quiet down there. Just a few guards and a load of security cameras. See this as practice for the main event. And try not to get spotted. Ah, well, the alarm was going to be raised at some point. The deep state's after you now. Oh ja, inderdaad, ja, de zoon van Michael.
some heat was to be expected, lose the G-Men and head back to the arcade. Nergens op de kop. Nou, ik stapte in de helikopter, maar wat deed hij? Hij ging eerst boven op de wieken staan. En toen sprong hij weer vanaf de wieken en toen stapte hij in de auto. Of in de helikopter. Heel logisch, dat doe ik altijd. Ja, ik ook. Ja, hij klom echt omhoog via de wieken, zomaar boven op het dak van de helikopter. Sprong hij weer af en dan stapte hij in de helikopter. Ja, nee, dat ja. Is logisch. Het is de meest logische manier om in een helikopter te stappen. Ja. En waarom makkelijk doen als moeder kan. Ja, toch. Zo, ik had een wie zak chips. Waar is mijn... Oh, daar is mijn tas. Hey, dat is niet zo'n chip, jongen, lul. Oh, je pakt je chocolaatjes. Lekker. You know, some might say breaking into news headquarters is harder than a casino, but we were... Hey, ik heb nog helemaal niks gehad, ja? Stefan, dit moet jij pas wel doen, hè? Deze GTA zijn wel grappig. Allemaal? Pascal niet dan of zo? Of jij Pascal niet? Ja, klopt. Oké. Okay. Daarom dat je zei, want ik heb mijn tap. When it's showtime, we're gonna need two key cards to get into the vault access tunnel. Luckily for you, I know where to find them. Locations for two of the Duggan's goons are with you now. Nee hoor. Jij wel? Ja. Nee, ik ben nog met een paar anderen erin, dus ja. Ga door. Daar gaan we. Nice, you got one. Now get the other.
Gerdo op de minimap, een groen maskertje. Oh, dat weet ik zo niet. Ik zal zo. Zo, ik rij gewoon totaal niet meer zoepel met dit spel nou, op het moment. Oh, hij staat bij mij gewoon voor het rode stoplicht te wachten. Zo. Dank u. Ik hoef dan maar niet dood te schieten. Oh, kutte, wie slaat mij? Doe ze maar. Hey, terug. Jeez. Jerk. I'll fuck you up, no problem. Come on. Ga je slapen, Pascal? Nee, joh, dat zegt hij. Oké, okay. Ja. Snap lekker. Doei. Ik vraag of hij gaat slapen, maar hij zegt ja. Oké, dan. Wat lastig, Pascal. Great, you've got them both. No need to drop that off. Hold on to it for now. Oké. Daar ben ik weer. Mooi. Ik weet niet voor hoe lang. Oké. Ik had het even niet zo goed met eentje, dus... Met Amber? Ja, vond ze een beetje angstig naar kan. Ja. Dus kan ze dat ze straks weer langskomt. Waarom komt ze dan bij jou? Dat ik vertrouwd ben. Nou ja, ik weet niet. Ik zal me dan nog angstiger voelen als ik bij jou was. Dus, Klopt. Gorilla set. Dumb cowboys actually keep hard copies. So you're just popping the trunk of a security guard's car and photographing the roster. Clown set. Nu zou ik helemaal goed paprika pakken, man. Maar dus dan ga je gezond eten, Nico, met je paprika. Paprika chip. Oh, daar ja. Right, this is an off-site Duggan security meeting. You don't want to draw attention to yourself. I'll send you intel so you can identify the call. Oh, goed. Find it, I'm sure we'll get what we need. Zeg maar dat je van een tijdje niet hebt gespeeld. Ja, op zich. Moeren, hé? Lui. Dat is het ook noemen. Ja. Vindt u een auto? Yes. Wat? Domme. De man. Ja. Je moet ook je knijtclub natuurlijk niet vergeten. Wat heeft er nou weer met een brandweerman te maken dan? Nee, zeg ik tegen mezelf. Ik loop ineens de nachtclub weer in. Ik moet weer drie nieuwe DJ's neerpleuren. Oh, zo. Even na de afspraak met Amber moeten maken net. Oké. Zat je te veel aan de pilletjes de laatste tijd? Ja. Ik heb nou weer melatonine meegekregen. Maar die mag ik niet na 5 uur vannacht gebruiken, dus Want vaak gebruik ga ik tot nu de 6 door gamen en dan gebruik ik nog eens een keer de melatonine. Handig, hè? Nou. It's all good, yes. Even een nachtclubje legen. Zit alweer 3 ton in. Zo. Dan kan ik weer een nieuwe gokkast erbij kopen.
voor in de arcade. Hoe meer godkast je hebt, hoe meer geld het weer oplevert, hè? Oké. Tuurlijk. Direct 7,5 kilometer. Dat is godverdomme een keer om de hoek zijn, joh. Wacht, zijn die gokkasten, katrines, die dingen die je kunt kopen voor 400 nog wat en zo? Got it. Now get out of there. Dat zien we ook helemaal niet. Nee, zijn die gokkasten, die dingen die je kunt kopen bij de computer voor 400 nog wat? Die sneaker er nog wel, joh. Ja, ja. Stil, ja. Wat zegt jij, kan niks aan. Hey, vriendje Nico. Aha, aha. Nico. Ah. Nico. Katrinus. Ik hoor niks. Nee, ik ook niet. Maar hij ziet er niet, hoor. Ja, dat heeft hij wel. Dan trek je hem alles open dan. Doe wel een shift erin. Hé, hey, lijpo. Leuk is dat, hè? Als Katrinus net doet alsof hij je niet hoort. Ja, echt. Ik hoor hem ook niet. Ah, hij praat wel de hele tijd, dus Ik hoor alleen jou. Oké. Ja, dat meen ik echt, dit is geen grap. Oké, nee. Hij praat wel elke keer. Zeg, hoor ik hem wel en nou hoor ik hem namelijk niet vandaan. Ik heb vanavond al paar keer eerder periode gehad dat ik hem helemaal niet kon horen. Kom omdat ik een folder zit. Ik hoor jou wel, dus ja. Ik hoor hem niet. Ja, ik hoor jou wel. Luid en duidelijk. Mm-hmm. Misschien moet ik ook de uitbieding weer. Blijf in de handen, want echt, het is raar. Want straks hoor ik er wel en nou ineens niet. Keypad zien te vinden. Ja, die zit bij een deur. Ja, dan moet je wat een beetje naar de VIP-ruimte toe. Okay. Rechts staat de deur met de keynote ervoor. Vind ik wel grappig dat je nou wel ook reageert op. Dat lijkt alsof je reageert op Nico. Nee, jij zegt dat toch? Ja, maar Nico zei van ja, die zit bij een deur. En toen zeg jij van ja, die zit bij de VIP-room in de buurt. Ja, maar ik hoor Nico totaal niet. Ik weet niet wat het is. Ja, dat kwam heel toevallig ook. Kwam heel toevallig zo. Hm. Ik wou dat ik hem kon horen, maar... Ja, soms is het wel een keer, soms niet wel. Ja, sorry. Inkoppertje Nico. Wel kut René dat je moet niet tegen politie bijdragen als story mode manier. Ja, dat is niet anders niet leuk. Ja, ik ben toch bezig jongen. Oh, daar. Oké. Okay. Highlighted areas. Oh, nou nee, ja. Ik ben blij dat jij de enige bent die de grap krijgt. Steek een mes in de Jozef's ribben, daar neuk ik Jezus in de kribben. Dat vind ik ook. Kut, ik moet 10 security shipments slopen. Oké. Okay.
trouwens, het leuk is, zullen we aankomende dinsdag ook online gaan gamen met z'n allen. In een party. Dan. Oh, ik weet zeker dat jullie hem. Dan kun je even fiches aankopen, ja. Iedere keer als ik er in panels kom, laat ik 5000 fiches achter. En waarom? Althans, dat heb ik. Ja, klopt. Nou, dan kun je gewoon lekker een ton sparen per dag. Nou, dan heb je na een week of 10 dagen heb je al een miljoen. Ja, weet je. Tijd. Hoe weet dat? Die stijl. Je hebt de eerste, je hebt de middelste en je hebt hem met die muur, hè? Als je de middelste doet. Een arcade-apparaat, je bedoelt een gokkast. Ja, gok, ja, race arcade-apparaat staan die. Ja. Ja. Oh. Je komt braaf liggen, schiet hele tering van je aan gort. Zeg Lester. Ah, nog 3, 2, ja, kut hoor. Nou, ik heb een ding van dat die kunnen slopen. Waar ik van heel erg van moet bibberen en zo. Ik ga me zometeen een stukje ijskaart pakken, denk ik. Lekker man. Lekker. Ijskaart, maar zo'n ijsstand van de goedkope versie van de Fianetta gebeuren. Oh, lekker man. Oh, dan moet je natuurlijk eerst die andere opdrachten nog gedaan hebben, zeker. Dat geldt op mijn geld, denk ik. Oh, dat zal, ja. Hey, dus je ook zo'n missie, Katrien van Sidi beveiliger, die ook in de casino werkte, die ontslagen werd. Ja. Zeker, ja, Vincent. Ja, die, ja. The diamond was meant to be my break. Oh, mes, kan ik ook al gedaan. Has anyone seen Vincent? Do we have a stolen car at the valet post? Ik moet mijn drones doen. Hey, whoa, stop! Ja, ik moet zeggen dat Nico altijd wel oplet in gesprekken. Ja, zekers. Waarschijnlijk kon hij mij niet horen toen ik het zei. Dat kan hem ook niet horen. Ja, maar hij hoorde jou wel. Oh, dat is raar. Wat zei hij? Dat was grappig. Je moet de drones kapot schieten, dan moet je dus de onderdelen pakken. Oké. Okay. Heb ik mijn oppressor niet meer? Niets? Hey. Oh, dat was een probleem, hè? Nou ja, zien we dan alweer. Maar ik doe een beetje de tag en ik kwam zo groot. Te langzaam. Ja, geen straaljager. Ja, nou, hij draait die wel. Nou, pak je die. Ja, kan ook inderdaad. Nee, ik weet ook niet waarom ik die impressie niet meer heb. Dat je verkocht hebt voor meer geld. Ja, dat zal waarschijnlijk wel, ja. Carbage, dat betekent toch vuilnis? Ja. Maar ik ga dat zomaar tegen me zeggen. Blijkbaar. Dat niet een klein beetje onbeschoft. Godverdomme. Oh ja, ik heb ook nog heel veel huizen moeten verkopen.
Oké. Ja, heb je ingeruild voor gebouwbuizen bedoel je? Ja. En de halve duurs heb ik wel gewoon gehouden. Zeg maar, die hele dure penthouse. Ja. Nog een eentje. Dat is dat nu. Look at this, my friend. Maybe I will be chief of mall police one of these days. Look, I know you're into some pretty disreputable undertakings. I spend so much time thinking about how to stop break-ins at that casino. This is hard for me. But if anybody ever wanted to hit that place, this information could be auspicious. Come in handy, you know? I want to see Thornton Duggan hurt, and not just by my wrongful dismissal suit. Take care of yourself. All right, today we are going to do a little sightseeing. I hear SecuroServe warehouses are lovely this time of year. Particularly if you're after explosives for a big casino job. And get through as many warehouses as you can to grab all the charges we need. And expect some angry agents. Wel dood. Maar ik heb wel die fucking jukker uit naar de tyfus. Hm. Ach shit, moet een minuut wachten. Dat is nog een tijd door de strot heen. Zit er nog in? Laatste. Wacht door de strot, ben je druk? Partij. Oh, lekker zo. Nou, nog half Sinterklaas. Ja, ik heb ook partij in huis liggen. Alleen heb ik... alleen ben ik vergeten om... ben ik vergeten om de zak dicht te doen. Dus de mensen uit thuis zijn allemaal keihard. Nou, deze heb ik ook nog dicht gehad, maar ze zijn nog altijd lekker vers. Oké. Die snieken er nog wel? Ja hoor. Nee, ik hoor hem. Er is weer 8 kilometer vliegen. Niks gedaan. Maar wel gelezen, maar ook geen reactie. Nee, ook niet. Oh. Nou, dat is je mentor. Maar een goede mentor. Oh, dat is toch lief, ja. Ja, en zei ze, oh, wat doen jullie nu nog op school? Dag Geert, meuk, hè? Hier, hè, ze hebben een liedje naar René Selfie, die Adrie en ik ook hebben geschreven. Ja. Komen op school, we zijn te laat, net het tweede laatste bel afgaat. Vliegen hebben de eerste lessen uit de klas al lekker mest. We halen brieven bij de directie. Rembo zegt, kijk in de impressie, ik zie de leerling staan. Net een slipje aan, ik zeg, dat kost je een derde, dat kost je een uur. Pak een beetje smaak en... tegen de muren, korm, gieren, moorden, brand zijn kop tegen, maak even kans. Grappig hè, oldschool. Ach ja. Toen ben ik een optredens met rapmuziek. Nou, ik heb ernaar geluisterd hè. Mm. Ik heb een beetje meer talent dan al die gasten bij elkaar. Dat is echt werkelijk waar niet meer. Alles dat je wannabe talent. Uiteindelijk die leute gewonnen. Nee, je zoekt wel gewoon weg. Nee, je moet ze lezen pakken, daarvoor moet je eerst gebouwd binnen. Je komt eraan rennen. Beuk met geweld, beuken die deur in, dat die deur uit de voeg op de grond ligt. Ja. Brengt hij weg, je komt later terug, moet die deur nog een keer inbeuken. Ja, dat is logisch.
Ik heb nog een andere fout ontdekt. Ik zette mijn auto tegen de muur aan. Ja, dat is best fout, een beste fout in GTA. Source high quality plastic explosives these days. Because if we're taking on that vault door, we need the good stuff. The last batch from my usual supplier got picked up by some salvage crews working shipwrecks off the coast. Nou een keer. The silver lining is, they leave their stash on the ocean floor overnight. Een randje met een trein mee. Ik ben over de trein gesprongen. Ja, dat kan ook. Ja. Dus ik ga gewoon een stukje met de trein mee. En als de politie kwijt ben, dan pak ik gewoon de Hydra of zo. Nou ben ik de politie kwijt. Nou, erg. Ja, alleen hier kan ik nog niet beter niet de trein uitspringen, want nou ben ik midden in de tunnel ondergrond, dus. Oh ja. Ik daar dan de. Oh, hier kan ik er wel uit. Ach. Hop. Vehicles. Hydra. Oh jezus, jongen. Godverdomme. Moet nog weer een pakje eind lopen of rijden over een berg heen. Ah. Zit me wel weer mee. Ja, nogal. Not. Nee. Sta stil. Au. Ja. Kijk waar die Hydra staat. Ja, deur eruit. Andere deur eruit. Helemaal goed. Nou, rijden. Stomme oude Amerikaanse bak. Rijden die berg op hier. Goed zo, stap je chrome Hydra en door. Geluk mee gehad.
sprong van een dak af, maar dat was net niet hoog genoeg om dood te gaan, gelukkig. Ja, steal the weapons, ja, dat weet ik. Hopelijk kan ik een trapje of zo boven op het dak waar de haai eruit staan, want anders is het balletje normaal. Ik heb de Hydra voor de zekerheid op een dak gezet, maar oh ja, gelukkig, dit is een trapje. Nou ja, trapje, ladder niet. Time remaining. Ja, als het iets te lang duurt, dan komt er uiteindelijk een kut time. Ice prep complete. One of the two delivered. Godverdomme. Take out the target. Oké. Okay. Ja, dat is een sessie opdracht. Nou, geen niet. Ik heb een Hydra hier boven op dak staan, dus die zal ik niet zo dood. Hij wil mij aanvallen op zijn oppressor, dus niet met mij moeten fucken.